Als je wil voorkomen dat veel water naar het dal stroomt, moet je er namelijk op de heuvels al werk van maken. We hebben het nog steeds over het beheer, hè? De 2 V's, vasthouden en vertragen. Hier zien we ook weer een voorbeeld daarvan. Klopt. Je ziet het ook al in het landschap, je ziet het agrarische gebied. Je ziet er ook dat er een droogdalletje ontstaat. En hier in onze natuurterreinen hebben we dus inderdaad op de lage punten en in de hellingen beplanting aangebracht om eigenlijk de graftenstructuur te herstellen of na te bootsen. Je zegt het heel snel, graftenstructuur. Wat zijn graften? Graften zijn eigenlijk traptredens in het landschap. Die zijn ontstaan door het gebruik van de gronden in de hellingen. En ja, akkerbeheer is makkelijker om op een vlak stukje te doen. Ja. Je wil ook niet dat je grond wegspoelt. En zo zijn die ontstaan. En doordat er af en toe piekbuien vallen en er spoelt wat af, wordt de traptreden ook wat groter. Dat is een proces van meerdere jaren. Ja, maar de graften zijn een soort van verdwenen, hè? In Zuid-Limburg lang geleden al. We hebben een periode gehad dat er ook in de landbouw efficiëntieslagen gemaakt werden. En de nut en de noodzaak van de graften wat minder relevant was. En met ook zijn verdwenen. Als het gaat om het water vast te houden, te vertragen, zie je dat ze wel nuttig zijn, graften in Zuid-Limburg. En zouden er ook weer meer terug moeten komen. Ze zijn nu omheind. Die omheining blijft staan? Of als de struiken groot genoeg zijn, dan kan dat weg? Als de struiken groot genoeg zijn, dan kan dat inderdaad weg. Ze zijn nu omheind om de jonge planten die er hier tussen staan, om die ook een kans te geven om groot te worden. Er zitten ook veel planten bij die een stekel of een doorn hebben. Waardoor ze minder aantrekkelijk zijn voor hier lopen dan koeien, om die op te eten. Ja, hebben ze nog meer voordelen, die graften? Los van dat ze inderdaad het water kunnen vertragen, zorgen ze ook voor meer biodiversiteit in het landschap. Op welke manier? Doordat je meer variatie hebt, niet alleen lage grasachtige vegetaties, maar ook straks bes- en bloemdragende struiken hebt. Wat weer interessant is voor insecten, voor vlinders. Dus we doen voor meer doelen wat. Op de achtergrond zie je ook een aantal bossen en aan de andere kant ook. En door inderdaad straks zo'n snelweg of zo'n corridor te hebben van struiken en beplanting, maakt dat inderdaad diersoorten zoals een ree makkelijker van de ene kant naar de andere kant kan gaan met dekking. Er wordt dus veel gedaan om te voorkomen dat onder meer Valkenburg niet meer onder water loopt. Maar dat doen jullie niet alleen, hè? Nee, zeker niet. Als Limburgs Landschap werken we onder de naam Natuurkracht. Samen met Natuurmonumenten, Natuur- en Milieufederatie Limburg, ARK Natuurontwikkeling en Wereld Natuurfonds. Ja. En samen met de Limburgers willen we dus ervoor zorgen dat op een natuurlijke manier water beter geborgen kan worden om extreme wateroverlast als vorige zomer te voorkomen. Ja, die samenwerking gebundeld in Natuurkracht. Onder Natuurkracht, ja. Het werk is trouwens nooit af, Patrick? Nee, het werk is nooit af. Ook hier hebben we al van alles gedaan in het landschap, maar ook dat vergt naar de toekomst toe weer onderhoud. Maar garanties kunnen jullie niet geven? Nee, garanties kunnen wij niet geven. Wij doen er wel alles aan om het risico te verkleinen door aanplant van graften en ruimte te creëren in de natuurgebieden.